Quinsley P. heeft spijt van moord. De inmiddels 30-jarige Quinsley Poppen stond gisteren voor de rechter. Hij is verantwoordelijk voor de moord op een Chinese winkeleigenaar in 2013. Hij vluchtte daarna van Curaçao en bleef lang onder de radar, maar hij werd niet zo lang geleden toch opgepakt. Hij werd in 2018 bij verstek veroordeeld tot 18 jaar gevangenisstraf. Gisteren stond hij dus voor de rechter en gaf hij aan dat hij spijt had, dat hij 18 jaar was, dat hij niet wist wat hij aan het doen was, dat hij bang was, dat hij nooit de intentie heeft gehad om iemand te vermoorden en dat hij ging stelen om medicijnen voor zijn moeder te kunnen kopen. Hij verliet Curaçao omdat hij bang was dat hij 30 jaar gevangenisstraf zou krijgen. Hij woonde lange tijd op Dominica en is uiteindelijk daar opgepakt. Poppen stond op de opsporingslijst van Interpol. Hij kwam nu voor de rechter, maar op 9 oktober zal dus die zaak verder worden behandeld.